Oh, Fleetwood Mac. Mooi. La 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 la. Yesterday's gone away. Don't stop giving out tomorrow. Yesterday's gone. De nieuwe horrorfilm The Vatican Tapes. De film zal gaan over exorcisme en zal later te zien zijn in de bioscopen. Dus, Nou, ik ken hem helemaal uit, hè. Kijk, als je meteen en al. Ja. Oh, dat giet een kapotje. Dit is zo licht. Dat is karton. Oh. Oh, nou. Dat is stom. Maar niks maar repareren. Oh. Maar Oets, maar hoe is het net een jas, hoor? Ja, ik meen dat dan voor bij het. Hey! Ja! Ja, je zijn ze al ook wel. Nou, ja, jongen, nou ja. Die naast hebben we ja, ze hebben alles al. Oh, dat breekt net koud, maar het maakt niet zo, je restaureert hem wel. Ja. Dit is Oets. Ja. Ja, Oets is kunstenaar, vind ik. Ja. Oh, Ja, Oets, je bent kunstenaar. Twee, vier kunstenaar, nou ja. Iedereen is kunstenaar. Die jongen die is verschrikkelijk creatief. Ja. Nee, ik vind het een geweldige. Dat, Ja, we nou mensen als jij hebt, Oets, dat vind ik prachtig. Nou, iedereen is tof. Ja. En dan zit ik in veel gewoon door drugs en hoe dat soort leeft. Hè. Nou, ja. Dat ben ik er niet in. Nee, ik ben blij dat je weer bent. En lekker mijn eigen huisje en wat kunst en dingen organiseren. Daar ben ik happy bij. Dit is mijn museumke. ja. Ach, ja, dat hoop ik niet. Vroeger ik maar graag een meidje en ja. Ik had van, ja. In Vissonne, dat was een mooi ding met mij. Ik heb het mooiste ding van mij. Ja, deze maak ik in de gevangenis. Ik zit, zwerverij dat ik stil bij winkels en alles. Dat kun je niet heel hebben. Nou, wat een plezier. Zo'n pak, ik hier een skijt aan. Ik 4 minuten laat ik weer bro. Ik god, ooit op zo'n hij ken je nog van mij. Dat was een vliegtuig vertrekken. Ik zei, wat komt het goed? Ik zeg, maar jong ben je weg. Hij zei, oh, hoe is het gevoeld? Waken, zei ik al humor. Ik zeg, jongen, ik weer aanbeeld, ik kom uit dat eind. Ik zeg, ik ben zitten, ik zeg, wie het beter. Ja, dat is toch zo. Maar dat is toch net best? Nee, maar dat zeg je meestal, want je kan sloppaard worden met praat mij, buzelt op de treinkaartje en dat is kijken naar mij de stroom en de stierst weer die aan. Dus heen, weet je niet niks. En, maar dus drank en drugs? Ja, een maat, maar die is helemaal pleegt. Nou ja, en ja, dan ging op een gegeven moment wat de volgebruik men, ja. Dan ben je spoors om biester, ja. Wat beroept je dan? Ja, ik bedoel hoofdzakelijk cocaïne. Ja. Ja, dat. Nee, dat gun ik er niet echt. Nee. Ja, dan kom je weer om en dan ja, dan bouw je weer wat op en daarna is het wel redelijk goed, maar ik ja, zo'n beetje. Maar ja, dat te komen bij horen. Maar de kunst helpt jou? Ja, dat jou een stukje rust, een stukje ontspanning. Ik vind het mooi, ik geniet ervan. Sliep je eigenlijk op die bank trouwens?
Nou, op het ogenblik al even, maar aan het even, ik had bovenlijn, maar niet die vertelde. Het is ook heel goed dit. En deze buurten, die woningen hier binnen, die staan in een categorie als leeste bij een sierwijs, want stookkast, want dit ben houtvlieren, hier boven hout, boom helemaal net geïsoleerd, geen dubbele raam. Ik viel me gewoon schuldig aan wat er in geen gebeurt. Dus ik had al verstoken dat de benden niet zagen. Ja, en dan stoken, ja. Dat is jouw schuld. Want ja, ik viel me gewoon schuldig omdat ze verstoken, omdat ik, ja. Maar, nee. Nou, in de kroeg zitten, kijk, vroeger al de kroegleven, de ellende, de scheiding en de drugs. Ja, jongen, het is vechten aan in, god mijn jongen. Dat is het meeste raar ding soms, denk je, goddomme. Hup, meisjes, door dingen samen, bouw iets op. Ja toch? Nou, ik zo'n hos. Man, beste. Oets, bedankt. Ja, ik ken het wel. Hoi. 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 Oets, maak die microfoon zien, hè? Ja. Ik wist het wel. Dat op het moment dat stoot. Ja. Jammer gauw, waarom Ja. zit het straks al in een kunstwerk? Ja, daar is een heel mooi kunststuk van. Dat kan ik ook gebruiken. Ja, dat heet al. Ja. Ja. Nou, Oets, Ja. bedankt, hè? Nee, best. Ik gun het wel. Nou, nee, jij het wel. Ja. Oké. Hoi. Hoi.